Nou, ik vind het prachtig werk, want ik geniet van iedere sok. Maar ja, ik maak je een hele hoop blij. Want ze kunnen je nou eigenlijk niet. Ik denk dat er net volle meer ben die je een sokbruidje kan. En ik ben oma, breioma, bij sok. Ik kan van alle namen erbij krijgen. Nou, dat kost niks. Ik ga zo'n tijd kwart leven, dan denk ik, godsdienst, is het salet al? Nou, dan is het salet al. Ik bereid je wel 8 uur thuis. Jongens, jou het zien, ik het even zien, dan ga ik erbij. Maar ik zit wel eens nog 9 uur te bereiden. En dan schil ik met een appeltje, een sinaasappel. En dan komt zuster en dan hebben ze me even naar bed. Ik zit hier nu 14 jaar. Mijn man had ja nog niet geleefd, toen is mijn man overleden. Toen was hij 91. Maar ik kwam al uit, want ik ben nu 96. Dat ik ben al aardig eentje heen. Maar ik streef ernaar om 100 te worden. Dat zuster met goed op mijn pas, hè. Want ja, daar hing ik wel wat van af, hè. Ik heb van 10 tot 22 per bereiden. Lieds en grut. Nou ja, en dan, nu ben er al een heleboel zusters en die hebben man en die hebben familie. En ja, dan krijg ik steeds meer aanvraag. Ja, ik kan wachtlijsten. Nee, mijn hondjes zijn zo goed als wat, jongen, die maakt niks aan. Vroeger had ik protte molken, want mijn huid was boer. Dat toen, ik kwam 30 jaar in de huis geweest en dan ik vaak met de melken in het land, maar nu is het al machinaal, maar wij moesten samen de honden melken. Ja. Ik heb lessen tocht, nou boek van de week, net bereidje. Maar dan mag ze in het laatje lezen de prem en hoe het beginnen werd. En hoe het vlees snijden, toen dacht ik, dat bereid ik van de week net. Maar met 2 dagen zit ik wel weer te bereiden. Ja, dat zei mijn dochter, ik ben met erom verslaafd. Nou, ik zei, dus beter als onder drank, maar ik krijg een borreltje. Oh ja, nou blijf je sterk van, ja? Ja, ik blijf sterk van. Maar er komt net ook een heel soort aanvraag krijgen dat er nog mensen boet uit ben die denken, oh, die vrouw bereidt zaken, die kan ik wel even bellen. Als ik het ook deed, dan wil ik het wel doen, maar ik er ook.